Ze zeiden wel, je staat wel eens te gewoon bij de pomp, maar ja, dat kan wel eens werkelijkheid worden. Hè? Als we bij de pomp stenen, dan vielen we het alle jaar wel in de boezen. Er liep het geen stop meer op een meter te zitten en het totaalbedrag van een volle tank rint hut op. En net alleen nog wie had er last van? Ook reisbureaus kennen het net meer omheen. De meeste bussen gaan zo'n 900 liter diesel in. Nou ja, de landelijke adviesprijs is wie, nou ja, 2,80 nou geloof ik. Dus ja, daar reken je maar uit. Dat gaat, dat kijk net holle reken je, hè? Maar het kost genoeg. Het wordt een heel duur grapje. Een touringbus vol tanken, dan zit je al gauw onder de €2000. En Birwa Tours die had net één, maar wel 14 bussen die het op het dik houden willen. Wij vinden dat heel vervelend eigenlijk. Alles wordt maar duurder en duurder. En ja, je hebt eigenlijk een bedrijf om echt iets te verdienen, maar ja, dat wordt hem op het moment net. De kosten die worden hoger, waardoor het eigenlijk al wat krapper wordt voor ons. We doen het best om alle bussen op het dik te houden. Daar hebben we een beetje hulp van nodig van de mensen om ons heen. En we hopen dat iedereen nog steeds een leuk reis kan maken. Alleen ja, het zal misschien een paar euro extra worden. Maar hoe houd je het bedrag dan zo leeg mogelijk? Er worden alle jaren toeke trucjes betocht om de kosten in de hand te houden. De zuinigste bussen die moet naar de eerste bestemmingen toe. Hij ziet je wel echt het goedkoopste plakje uit. We hadden er een kaart voor met alle prijzen erop. Ja, dat een bus naar het buitenland gaat, zoals bijvoorbeeld naar Oostenrijk, dan tanken we daar de bus vol omdat daar al nou ja, voor gauw 50 cent goedkoper is. De chauffeurs die tanken er extra om, die rijden nog voller rustiger dan normaal. Die proberen echt maar hun brandstofverbruik erom te tanken, zodat ze minimaal mogelijk trobbelesten kunnen. Ja, je kan je voorstellen, prutten squalen en squalbaan en ouders die sparren je natuurlijk vast aan reizen. Het is een tijdje uit van het hier. Ja, we proberen dat zo minimaal mogelijk te houden. En zulke squalreizen zijn vaak maar lietse stukjes. Dus heel rustig rijden, zuinig mogelijk en vast een iets mogelijk budget op squalreizen. Maar het eind, dat liep het nog lang net in zicht. Nevens Birwa Tours zullen de prijzen nog verder omheen gaan. We hadden in het verleden ook meemaken. En ja, het verleden herhaalt zich wel vaker. We denken dus ook dat dit ook weer nog een stapje verder nog zal gaan.